Hoeveel van deze oude legervoertuigen ben je? Je bent een 60-tal legervoertuigen. Dus onder andere een amfibievoertuig hebben we hier in de voorstraten. En voor de rest ben stuk voor stuk schitterend mooie legervoertuigen. Dit zijn zeker nog legervoertuigen die daadwerkelijk nog rijden hebben in de Tweede Wereldoorlog. Dus er zijn natuurlijk voertuigen van die inmiddels al meer dan 25 jaar oud. Is dit je normale kleding? Nee, dat is niet mijn normale kleding. Ik zit niet in een speciaal voertuig deze keer, niet in een ziekenwagen. Ik zit bij Gerben nu in een duk. Wat is jouw functie in de oorlog? Ik ben piep van ATS en wanneer de man op oorlogspaard wien, dan dienen wij al leren functies. Zoals chauffeur of orenklusjes. Ja. Een soort manusje van alles? Ja, dat weet in die tijd. Dit doe je wel vaker, maar wat wij op dit moment doen, dat is misschien wel een laatste keer. Hè? Wij hadden nu natuurlijk koppeld aan het bezoek van de 6 Canadese veteranen. Ik hier die Canadese families achter in het amfibievoertuig zitten. En we hier eigenlijk het varen hier we net plant. En ik ried ons een stuk wetter, dus ik heb het wetter inrieden. En toen hebben we nog een heel mooi stukje varen kunnen met de Canadezen. Dat was een moment dat ze ik nooit vergeten. Nou, en als we hun dat mij aankennen naar Canada, dat is het minste wat we er aan kennen. Want we moeten ook zo dankbaar zijn wat ze voor ons dienen hebben. Hello, Mr. Parks. How old are you? I'm 93. How are you? I'm very well, thank you. And how often have you been here in Holland for this celebration? After the war, I've been here 4 times. This is the 4th time. Are you still in good health? Well, pretty good, yeah. I can still do a lot of stuff. You come back next year? I'll come back every year. Verrassend dichtbij. RTV NOS.